Een loods op industrieterrein De Hemmerik in Ljouwert fungeren als uitvalsbasis. Vanuit hier waard alle apparatuur leveren aan criminelen die daarmee grote hemkwekerijen opzetten. Liekers die in het Grenzer Foxhall, die eerder dit hier oprollen waard. In de loods trof de politie onder andere meststoffen, kwolinstallaties en onderdelen van kwekerijen aan. Ik moet zeggen dat het redelijk uniek is wat wij hier aantreffen. Over het algemeen binnen het vaak kwekerijen, maar wat liet spul. Maar dit is echt een gruthandel, zou ik bijna wel zeggen. Het is een handelsonderneming die echt spul in samenhang had verkeperd om te telen. Met de verkeer van hemp in net alleen in Nederland, maar ook Duitsland, binnen tonnen verzinnen. De politie had naast contantgeld en 2 kloezen zo'n auto's, een vrachtauto en een boot in beslag genomen. De halve pannen die de politie goed onderzocht had, werden sletten terug burgemeester Kronen van Ljouwert. Die is blij dat de politie tipt is. Ik vind ook belangrijk dat dit is mede door anonieme tips van mensen gekomen. Dus ik zou zeggen, mensen blijven anonieme tips geven. Gebeurt er iets in jouw buurt wat je verdacht vindt, meld het gewoon. Blijft anoniem, maar het helpt wel om de misdaad een klap toe te brengen. Met de aanhouding van 4 verdachten is de drugshandel een zwiere slag gebracht. Dags zullen er op oren plakken we begonnen worden met de lucratieve hempteelt. Dat is inderdaad frustrerend, maar aan de andere kant is dat de realiteit. Hier is een soort yield aan te verzinnen. We zullen dat ik in Ljouwert bij de handeling verdovende middelen, daar we een dealer pakken uit Rotterdam. Even letter stapt er een oor in en moeten we van voornaam beginnen om die te pakken.